zijn die mensen allemaal vriendelijk, hé? Ja, dat kreeg ze op de dorpen nog, hè? Ja, dat klopt, dat klopt. Die houden Ja, ik moet je toch... Oh, kijk. Dit zijn allemaal dingetjes die hier... Oh, ik doe de deur doen. Ja, en wie maakt ze dat? Heb je er een draaibank voor of zo? Ja, ja. Dat heb ik achter mijn tuin staan. En die mogen we zien, die draaibank? Jazeker. Ja? Jazeker. En hout is wel een beetje ook ding gelukkig, of niet? Ik doe alles hout, ja. Rudy, kijk. Ja, kom. Ja, Rudy, laat Rudy eens iets zien. Ja. Anders denken die mensen toe eens van, wat het in het over? Dit is eigenlijk alles. En door? Ja. Dan heb je de kleden nog. Wat bleef? Daar staat de kleden nog op de foto. Weet je? Met mijn zuster. En is dat Ronne van Ug? Nee, dat ben ik. Nee, is dat zo? Nee! Ja. Ja. Dat zijn de laatste dingen wat Is we die- maken. Dat zijn mini-urntjes. Dat is wel iets dus voor as of een trouwring of een horlock in te doen. Ja. Mini-urntjes. Ja. Grote mini-urn, ja. Maar de as, daar kan ze geen as in doen van een Ja, van een overleden. een bietje of zo. Een beetje. Als tastbaar iets dus, ja. Er zijn ook lui die noemen dat zo'n klein rond ding in met op vakantie. Of die hebben dat altijd bij zich. Dus dat ze de dierbare meenemen. Een Ja. beetje. Een beetje. beetje? Een beetje, ja. God, dat is wel heel apart. Ja. En hoeveel van die urntjes heb je al gemaakt? Ja, nog niet zo gek ver. Maar die Zeg gewoon, of 10. Ja, maar die gewoon. Ja, ja. en dat gebeurt op aanvraag? Dus Nee, de nee, lui die die- dat bijten, die... Ja. Ja. Goh, wat bijzonder. Ja. Ja, er zijn sommigen die hebben een trouwring van de man of vrouw erin gedaan dus. Ja. Of gaat as, ze doen het ook gebruiken van gaat as van een deer, kenden ze ook. Hè? Ja. Ja. Of Ja, dat is een skiek in de garage. Ja. Is er nog wat meer? Maar zo kunnen ze ook van die kleintjes maken waar ze bijvoorbeeld melktandjes in kan zo. Ja. Ja, precies. Zo'n ding doen ze zo. Ja. Zoiets, dat is een heel klein. Oh, 2 schroefjes kan ze het loshalen. En dan zit die binnen gewoon in de gaten. Hè. Zo diep. en door kan bijvoorbeeld een trouwring in of zo. Dat kan Of, een eh, trouwring. trouwring. Of iets gaan zeggen, melktandje of zo gaat. Ja. En doet je ook graveren bijvoorbeeld? Nee, dat doen Dat we niet. niet. Nee. Dit is een. Dat is Ja. van welk groot woord is ook alweer? Dat weet ik niet, dat is taxis. Taxisrood, ja. Ja. Hier kunt ze dat in doen. En dat geeft er ook nog in. Hè. En dan zo, en dan. Goh. Van draaier van de Philips naar draaier met Ik heb de hem in rood. de metaal. Oh, je ziet altijd draaier geweest? Nee, Nee? ik heb op tekenkamer gewerkt. Aha. Oh, Die constructeur. Nou, dit is allemaal in dozen. vogeltjes. Een uilke. Och, dit is leuk. Dat is, ja, stekelwerk. Tolle. Oh ja. Wacht, moet je nog één keer doen? Ja, ja. Let op, Rudy. De tollen die werden vaker gebruikt in het bejaardenhuis voor de lui. Toch Voor de- met de hein eigenlijk. Voor de fijne motoriek. Voor de fijne motoriek, ja. We staan ook in de echte staan we weer. 9 november met de kaarsmaand eigenlijk, of winterflair is het dan net. Ja. Oh, dan stort je door met een... Dan staan we Ja. weer. Ja? Ze zijn heel veel Lucas, ja, die kennen eigenlijk nergens komen, dus het is ook belangrijk dat daar aan Ja. wordt gedaan gaat. Maar dat is best schoon. Dat is op de gang in het bejaardenhuis. In welk bejaardenhuis? In de echte. In echt? In echt. Oké. Ja. Mhm. Dat is heel leuk opgezet Ja. altijd, joh. Hé, maar die peert, heb je die ook gemaakt? Nee, die heb ik niet gemaakt. Die hebben we gekocht.
Nee, want dat kan ze niet draaien, hè? Nee, dat is rozenhout. Dat is rozenhout, dat is niet aan te komen eigenlijk. Hè? Door de voorzittershamer. Daar heeft er een van opgestuurd naar Willem-Alexander, wie deed een jaar koning ook. Oranje geverfd, ja. Daar hebben we ook een reactie op gekregen. Serieus? Ja. Ja, ja. Fleurtje. Dus als ze een voorzittershamer wils hebben, dan kan ze je aankloppen. Ja. Nou, eigenlijk Laat het gaan ze doodval. Maar die kan ze natuurlijk niet alles uitstellen. Dat zijn enkele dingen wat er... Kijk. Ja. En draait je nou iedere week nog gaat? Ja. Ja? Ja, iedere week. Ja, niet dagen achtereen, nee. Maar het hol is nog schreeuwende deur, hè? Of werk je meestal met afval? Dit is alles afvallen. Kijk. Ja. Kijk, het is geen... je doet het niet voor de riek van te weer, hè? Want zo'n uurtje, daar zit denk ik toch best wel wat werk in. Daar zit best veel werk in. Nou ja, en dat is dan is €5 geen voor een kerstje. Ja, dat is voor een stompe kers. En die ringen, die hebben eerst hier gezeten, hier hebben gezeten en daar hebben gezeten. Dus die zijn niet geliemd eromheen. Dit is op één stuk. Gewoon met bepaalde dingen de kerstboom wordt aangekleed. Ja. En ja, dan weet ze echt niet wat ze zuist. Dat houdt zo schoon kan zien, hè? Met pegels en... Zien dat ook dit soort dingetjes dan? Ja, in de kerstboom? Ja. Die Ja. klukjes, grote, Dus kleine. daar nog gedraaid, die rijkste naar boven. Ja. Ja. Ik denk dat dat inderdaad best leuk goed ziet, is joh. echt Heel natuurlijk, hè? Ja. Heel natuurlijk. Ja. In plaats van enorm veel bling bling. Ja, dat Ja, klopt. dat hebben ze ook met die urntjes. Hè. Kijk, er is niet vuil ruimte in, hè, maar het is gat. En dan kennen ze zich met op vakantie nemen, dan hebben ze immer, oh, dit is warm. En dit is fijn voor een hein. Heb je dat, bedenk je dat nou ter plekke of is dat ook een beetje de achterliggende gedachte altijd geweest? Nee. Want mogen we eens vasthouden? Ja. Ja, dit is, Ja. het is inderdaad Ja, wel ja. heel Ja, dat hoort persoonlijk, ja. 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 Goh, bijzonder. Het rijbankske. Ja. Het rijbankske. Ja. Wat mam griep zich bij de horen, want... Hoe wordt het? Sorry. Want is er niet opgeruimd misschien? Of? Dat kent ze door het opruimen. Dat was kent ze altijd, door het opruimen. Stuffen. Dat is bedoeld eigenlijk voor het graansmuziek, maar dat kent ze door het opruimen. Maar Ja, toch? Daarvoor hoef ik dat ook niet op te ruimen. Daar hebben we vader geen... Daar hoeven we vader zo niet te komen. Nog om het heilige der heiligen binnen. Ja, dat... Theo en Mien. Zie ik dat nog goed? Ja, ja. ja, Ja, je ja. sturen we alle rekeningen naar de achterkant van de... Oh Rudy, ik denk dat zich als eerste los, want Dit is de klein. ruimte is beperkt. Ruimte is beperkt. Oh, oh je ruikt het. Oh, heerlijk. Ja. Rudy, zie je ook de tekst aan de muur achter meneer? Die heb ik nog niet gezien. Ja, jong, hey. Met een afbeelding van Einstein erbij, maar ja, dat ziet geen Zweistein of Dreistein. Ja. Dat heeft er niks mee metgebracht. En zo eenvoudig is het. Allemaal die dingen maak je met zo'n klein, Dat denk ik. met zo'n mini draaibankje. En welk holt heb je nou in de hand? Het is beuken. Beuken. Ja. Ja. Nou, dat wordt dus hier in gespannen.
Moet hij zuiver recht erin zitten? Ja, dat moet eigenlijk niet slingeren. Is dat een stabilisator of zo, Gert, wat er nu... Nee, hier kan ik nog aan gaan draaien, bij wijze van spreken. Hè. Dan zet ik me dat hier als center, ondersteuning. Ja. Ja, dat gaat nog even.